I received a note from the Belastingdienst that I had to pay 7,000 euros from the ministry. So, we had gained money from people. They told me, you gain too much, you have to pay 7,000 back, 600 nog wat bij. So when we see that thing, I say, how we get too much? They say, yeah, but they had put my business money with the stichting money together. That's why I had to pay that. So I say, no, that is cannot be. I couldn't sleep, I couldn't eat because I'm a person, I cannot have things to pay and I cannot pay it. So I think, okay, I will go back to work. And I call my previous boss. I say, I need a job because I need to pay this and this. He say, oh, don't worry. 3 months, 4 months, you can pay that. So I go, I work with him nights, day, morning. When he call, I'm there in the operation room. So I was feeling myself very tired because I was doing too much at the same time. So I had a burnout. And I couldn't handle with anything around me because I was too tired. So a night, God wakes me up like 3 at night. So I go at 3 at night, I pray. I hear his voice. I was hearing him. And he said to me, you are doing the same mistakes you did before. And I stopped it and I say, yes, it is true. It's like you have a conversation with someone who's sitting next to you. That's the feel. So then I say, yes, you're true. I always go and handle my problems myself. I never ask you to do it for me. So that night I pray and I ask. Nothing happened. I say, Lord, but nothing. But asking, Lord, to help you is showing him that you trust that he help you. Because what I did, the next day, I booked 2 operations, there's two jobs, in the morning from 7 to 2, and then at night at 7 to 11. And I was doing it again, solving my problem myself. And every money I get to the belasting, I think nothing else, to the belasting. And one day the Lord say, you are not letting me work for you. You are not letting me show you that I'm here, because I was crying. Where are you? Yes, you told me you will be here. You will help me. Where are you? And one day I opened something and it says, let me do the job. You just sleep. I cancel I cancel all the job. I told them, I'm tired, I have to lay down. So when I lay down, yesterday, I came home from shopping. I just have a work now, I just work 2 days in a week. So I came from work and I did cooking and the mail came in. So I opened I get the blue letter, I put it in the Bible, I pray on it. Then I took it back and they say, we are sorry, we have made 2 mistakes for you. Oh my God! Oh my God! And I take the picture, I send it to Stephen. I say, Stephen, this is when you work for God, when you let God work for you and taking it in your hands. And he did it for me. And I praise God because when already you put everything you have in his hands, he is the one who solves it. My husband say, how? I say, I don't know. I don't care. And they told me they will pay me 310 euros back from the mistake they made for me. That's God. That's the only one. Now I can sleep good at night again. And this time, trusting that God do it. He does it for you. Yes, he does it for you. Oh, you don't want to know. Yeah. And Stephen, praise Jesus. That we begin to sing things, and we say, when you, when you trust in God, you.
Trust and obey. Oh, yeah, with empapiamento. Obey. Every day. And my husband say, you guys are crazy. He say, you know, 7,000 euros is much money. It's very much money. So, yes, Netherlands. You cannot have nothing. You cannot have nothing without they knowing, and they will get their own money back. Yeah. But I don't know how it can be like that, but God has does it for me. Yeah. We will study today lesson 9. The only thing is, I have it in papiamento because I didn't have time to traduce it. Dus I will do my best to do it in Nederlands. In English? Or English, Nederlands, and Spanish. You guys know me. Yeah. I will do my best. First question. Jullie kunnen niet zo goed Engels verstaan. Nee, ik ga even in Nederlands doen. Als je het in Nederlands doet, dan ga ik voor haar vertalen. Ja? Oké. Onze les 9 vandaag, die heeft het over de mark of the beast. Wij weten heel veel hierover, toch? Amen. Ja? Dus ik ga een paar vragen stellen. Vandaag wil ik iets dieper gaan. In wat betekent het hebben van deze mark op je teken op je voorhoofd en of boven je arm. Ik weet niet of ik vandaag ga het afronden, maar ik heb een uur, dus ga mijn best doen. Ja? Openbaring 13. Identificando e bestia, dus de ID van de beest. Om te weten wat ik moet niet doen om het niet te krijgen, dan moet ik eerst het beest identificeren. Wie is het? Waar komt het vandaan? En hoe ontstaat deze? We gaan even onze Bijbels pakken, dan gaan we Openbaring 14, vers 9 tot en met 11, even stuk bij stuk. Deze versen praten over 3 engelen, die praten over een beeld, die praat over een beest, een lam, vuur. Wie zou voor ons willen lezen van vers 9 tot en met 11? Ik wil zo lezen, maar dan is het wel in Nederland. Ja. Ja? Ja. En een derde engel is hen gevolgd, zeggende met een grote stem, indien iemand het beest aanbidt en zijn beeld, en ontvangt het merkteken aan zijn voorhoofd of aan zijn hand, die zal ook drinken uit de wijn van de toorn Gods, die ongemengd ingeschonken is in den drinkbeker zijns toorns, en zal gepijnigd worden met vuur en zilver, voor de heilige engelen en voor het lam. En de rook van hun pijniging gaat op in alle eeuwigheid. En zij hebben geen rust dag en nacht, die het beest aanbidden en zijn beeld, zo iemand het merkteken zijns naams ontvangt. Tot en met 11, hè? Ja, tot en met 11, ja. Zoals wij zien zijn deze teksten, even wachten, die bevatten een waarschuwing van de 3 engelen. En is een van de ernstige teksten in de Bijbel, vind ik persoonlijk. Want het shake je op. Als je dit leest, dan schrik je een beetje van. De passages beschrijft de gevolgen voor diegenen die het beest en zijn beeld aanbidden. En zijn merkteken op hun voorhoofd en hand ontvangen. We gaan even stilstaan bij het merkteken van het beest. Dit verwijst naar een
publieke loyaliteitsverklaring. Vinden jullie niet? Ja. Ja. Die gevolgd heeft uitleggers zal heersen over een machtige wereldrijk. Het aannemen van het merkteken op de voorhoofd of op de hand symboliseert volledig toewijding in denken en doen aan het beest. De troon van God, wijst hij er ook op. Wie voor het beest kiest, zal drinken van de wijn, van de troon van God, die onverdund, dus zonder genade, is ingeschonken. Dit staat symbool voor definitieve en rechtvaardige oordeel van God over de zonde. Dus deze wijn, die van de troon afkomt in dit vers, die is is symbolisch, maar is een. Dus als hij zonder genade is een oordeel. Dankjewel. Dus dit staat voor oordeel. De wijn des oordelen. Je krijgt het van wat je hebt gedaan, toch? Volgens wat je hebt gedaan. Ja. Dat zeg je in Nederlands om. Dus de eeuwige pijning in dit vers. Dit tekst spreekt over pijningen met vuur en zwavel in aanwezigheid van de heilige engel en het lam. Dus het lam is Jezus. De rook van hun pijningen stijgt op tot in alle eeuwigheid. Wat duidt op een toestand van voortdurend rusteloosheid, zowel overdag als nacht. Dus de personen die deze wijn krijgen, dus de wijn der oordelen, ja, die hebben geen rust meer. Je hoort heel vaak mensen zeggen, ja, wat maakt dat uit? Als ik dood ben, ben ik dood. Maar dit vers geeft wat anders aan. Je bent niet dood dan. Dus je moet toch veroordeeld worden. En de Bijbeltekst zegt, je wordt eeuwig veroordeeld met zwavel en vuur. Dus dan moet dat even in mijn hoofd weg openmaken van, het is niet kwestie van doodgaan en klaar op die dag. Op die dag des oordeels. Ik zal pijn lijden als ik voor de beest kiest. Maar wat betekent dan het woord eeuwig? Is eeuwig? Eeuwig. Ik ken geen andere uitleg voor eeuwig. Eeuwig is altijd. Eeuwig heeft geen einde. Nou lijkt het ook weer een hel te bestaan. Oké. Ja. Lastig. En niet een kijk. En dat is een thema die we apart. Ik wilde daar niet in, maar het is een aparte thema. Dat stuk is het is niet zo als, want kijk, toen Jezus doodging aan de kruis. De Bijbel geeft aan dat hij was aan het rusten en dan op de derde dag is hij opgestaan. Maar er is een tekst die geeft aan dat hij de sleutel heeft teruggenomen van de duivel. Maar waar is hij dan gegaan? Om die sleutel van de duivel af te nemen. Dus, maar daar heb je heel veel teksten over. Daar wil ik nu even niet ingaan. Ja? Want dat is een hele andere studie. Maar die eeuwigheid, ja? Dit is wel een heel actueel thema. Ja. Vorige week waren wij in evangelisatie en toen kwam ik ook nog een jongen tegen. Mhm. Die had ook dat probleem met eeuwig hel enzovoort. Mm. En in ieder geval, als je kijkt in de Bijbel, en dat is een beetje de graadmeter, denk ik, waar je naar moet kijken. Er is geen grotere slechterik te vinden op aarde dan de duivel. Hij heeft het meeste kwaad gesticht van iedereen. Ja. En zelfs van hem staat dat hij as zal worden. Dus hoewel je in de geestelijke profetie vindt dat hij langer zal moeten lijden, omdat hij ook meer op zijn geweten heeft. Hè? Dus hij zal meer die rusteloosheid ervaren dan wie dan ook. Maar uiteindelijk zal hij ook as zijn. Maar eigenlijk, je kan nu rusteloosheid ervaren als je geen Jezus hebt.
Dus het is niet kwestie alleen van dan, het is kwestie van nu. Ja? Want de Heer zegt tegen jou, geef me alles en ik neem het over van jou. Ik leid je weg. En ja, als je mij wil volgen, je zal achtervolgd worden, maar hun kunnen jou niet aanraken. Geen wapen gemaakt tegen jou gaat jou raken. Dat zegt de Heer. Dus zo kunnen wij in rust en vrolijkheid leven, nu op dit moment, omdat wij in Hem vertrouwen. En Hij ziet wat wij niet zien. Ja. Ja, klopt. Want je ziet dat in het leven van Jezus met de discipelen. Hij was altijd in rust, ondanks hij ook zorgen had over de mensen die zondigen, dat hij wil redden. Ja. Hij toonde altijd rust. Ook als wanneer ze hem achtervolgen en liegen tegen hem of proberen hem te pakken. Altijd rust. In de heetste moment, wanneer ze kwamen op de berg en die ene heeft het oor van de... Was hij ook rustig? Tijdens bidden daar, toont hij rust. Ja. Met de vrouw, laatst hebben wij in de ochtend om 6:00, lezen wij boeken van zuster White samen. En we zijn nu bij Ministry of Healing, zijn we aan het lezen, elke dag 6:00. En we zaten bij het stuk waar de vrouw, die in, quando bisa adultério no holandês trobe? Echtbreuk? De vrouw die echtbreuk had gepleegd? Ja, dus dat... Adultery. Ja, echtbreuk. Dus, en je ziet hoe ze dit vrouw hebben gebruikt om Jezus in een val te lokken. Maar Jezus op dat moment, hij was stil. Dus het is voor mij, als ik dit verhaal lees, het is een patroon van karakter die ik moet ontwikkelen als ik Jezus als mijn spiegel gebruik, om ook als ik achtervolgd word, om die karakter van mijn vader te tonen aan hun. Want Jezus was op primaire boos op Israël. Waarom? Want hun toonden niet zijn karakter. Hun wisten beter dan de heidenen. Maar hun deden erger dan de heidenen. Ja. Dat gebeurt vaak. Dus... Wat ik nog wilde zeggen, reageren op die onrust wat je zegt. Die onrust komt vooral voor bij mensen die beter weten, maar het niet doen. Een voorbeeld daarvan is Pilatus. Yes. Ja. Exactly. Je weet beter. God geeft je een woord. Je weet dat dat niet mag, maar je gaat dat toch doen. Dus met andere woorden, duivel geniet ervan als wij God laat dat toe om ons te versterken. Ja. Neem de rust en ga van genieten. Zeg, kijk, je kind, die kan er niet tegen. Als wij maar wisten. Kijk, als wij nog stilstaan een keertje en nadenken. No? Het is eigenlijk niet zo moeilijk alsof wij in het tekenen. Hè? Om dingen te geven naar de Heer is niet zo moeilijk. Alleen het probleem is, wij hebben een ik. En die ik is erger dan de duivel. Want de duivel die weet van die ik. En waar hij op werkt is die ik. Ja? Hoe jij bent opgevoed vormt jouw ik, is jouw identiteit. Zoals wij nu de identiteit gaan achterhalen van de beest. Jij hebt een identiteit. Een man met een witte baard is jouw identiteit. Ja, is jouw identiteit. Ja, dus de beest hebben. En ik zeg, altijd zeg ik tegen mijn kinderen niet beest zeggen, het is beesten. Ja, hebben identiteiten. Ja, want wij kunnen ook beest zijn. Amen. Wij kunnen dat ook. Ja. En het is hoe jij je identificeert mee, is wat jij bent. Als ik van de Heer wil zijn, heilig wil zijn, hier van mij moet identificeren met zijn gedachten. Als ik niet van de Heer wil zijn, hier van mij gaat identificeren met de duivel. Dus dan ben ik ook een geïdentificeerde beest. Ja. De vraag in de les was, als iemand het sneller dan mij pakt, gaan we even terug naar de les. De vraag was, wat representeert
de beest van de profetie. Ja, dank je voor die vertaling. Nu. Blijf me helpen, want het Nederlands is niet een makkelijke taal. Ja, we hadden eerst van de principale punt van Openbaring 14 is de wakker maken van ons tegenover het aanbidden van de beest en zijn image. Is echt een risicofactor om de merk te ontvangen. Ja? Oké. We hebben het net over de identiteitsgraad. Ja? De vraag was wat... zeg het nog een keer in het Nederlands? Kijk, een beestje te representeren in de Bijbel. Wat representeert... Wat representeert een beest in de Bijbelprofetie? Amen. Daniel 7, vers 17 en 23. Is er een zuster die wilt lezen? Of een broeder die wilt lezen? Ik heb alles met vraag en antwoord op genoteerd. Maar het is in papiaments. Mijn excuus. Ik had echt geen tijd om te vertalen. Ik heb het in Engels gezegd. Ja. Wie gaat lezen? Vers 17? Ja. Nee, vers... Daniel 7, 17 en 23. wacht even. Bijbel. Deze grote dieren, die 4 zijn, zijn 4 koningen, die uit de aarde opstaan zullen. En 23. Hij zeide aldus, het 4e dier zal het 4e rijk op aarde zijn, dat verscheiden zal zijn van al die rijken. En het zal de ganse aarde opeten, en het zal dezelfde vertreden, en het zal ze verbrijzelen. Amen. Dus hier in dit vers zie je dat er 4 koningen zijn. 4. Dus de beest is beesten. Want er zijn 4. Is meer dan 1. Ja? In die tijd had je de beeld. Zie je Babylon. Dat was de leeuw. Je hebt Medo-Perzië. De beer. Griekenland. De leeuwpaard. En Rome. Het 4e schrikwekkende dier. En als we goed kijken op dat beest die uit Openbaring 14 komt, ja, is er een kleine hoorn. En als we goed kijken, komen we achter dat dit inderdaad Rome is. Ja? Het 4 dier, vers 19 en vers 23, die hebben we niet gelezen. Hebben we 19 gepakt? Ja, toch? Nee, 17, sorry, het moest eigenlijk met 19 en 18 en 20, 21 erbij. Ja, maar ik ga het er toch even voor zijn. Daniel is vooral verontrust door het 4e dier. Dat anders is dan de rest. De engel legt uit dat dit een 4e wereldrijk zal zijn. In de hele aarde zal verslingend, vertrappen en verbrijsteren. Dus als we goed kijken, de beest zijn de 4 koninkrijken. En onder deze 4 koninkrijk was Daniel onrustig over een specifiek eentje. En dat is de kleinste. Dus ik zei net Rome, maar we gaan even identificeren of het echt Rome is. Ja? Next. We staan even stil bij Openbaring 13, vers 1 tot en met 10. Een beest als een leeuwpaard. Het punt is, in deze les, dat de leeuwpaard heeft een strekte relatie met het kleinste beest. Ja? Hij heeft een lichaam van een leeuwpaard. Hij heeft benen van een os. Hij heeft een mond van een leeuw. En als je goed kijkt, de andere eerdere werelddelen was een os, een leeuw.
Ja? Identiteit. Dit representeert papado. Het is een system. Het is niet één man. Het is niet één man met een kaal hoofd, met een witte ding en paarse ding of zo. Nee, het is een hele systeem die katholicisme, Rome, komt aan power. Dus hun krijgen kracht. Religieuze kracht, religieuze macht, politiek. Dus religie met politiek. Wat zien wij nu tegenwoordig? Nu. Moet dat nog gebeuren of is dat al gebeurd, zuster? In onze tijd. Het is aan het gebeuren. Ja. Dus dan weten wij waar wij nu staan. Ja. Het opent de weg voor vervolging. Dat is Ja. het probleem. Ja, want alles begint met deze alliantie. Deze twee identiteiten die te vrienden met elkaar worden. Maar er is nog een vriendschap, hè? Ja, ik kom eraan. Wij komen eraan. Aan die andere vriendschap. Ja. Detail. Anders bereidt u het voor, hè? Wacht, want ze zijn er 3. Kan niks zeggen. Twee. En als je goed kijkt naar de oorlog van nu, dan kan je... Laten we niet van haar... Oké, ik zeg het alleen maar een sneak peek, hè. De oorlog van nu heeft alles te maken met dit. Alles. Dus we zitten op de mond van de... wanneer de pijn van de partus. Dus de partuspijn is begonnen. Ladies and gentlemen. We zitten nu in de midden. Ja. Dus de bevaling. De weeën. De weeën, ja. Het is heel moeilijk, hè, van papiaments, Nederlands en al die dingen. Begrijp me, ja. Edragon, dus de draak, Satanas of Roma Pagano, geeft zijn kracht en zijn troon en zijn autoriteit, zijn grote autoriteit. Als wij nu naar de oorlog kijken die nu gaande is de wond, vinden jullie dat de wond, want jullie weten over de wond, toch? Jullie weten heel veel over dit, ja? Vinden jullie dat de wond is genezen? De mond is al gelezen. Het is genezen, maar de verband is niet af. Nou, De verband moet af. ja. De pleister zit er nog in. Jodium en zo. Ja. Oké. In het Nederlands die vraag, broeder. Kunt u die vraag 5. In het Nederlands. Wat is de naam die geschreven is op het hoofd van het beest? Van Openbaring 13 vers 1. Ja. Wat is de naam? Wie kan het mij vertellen? Geheimenis. Geheimenis? Mysterio, geheimenis. Maar blasfemie, zeg je dan. Maar in Papamento zeg je blasfemia. Als Spaans. Ja, una blasfemia. Ja. En in de tekst zegt hij, etaba pararibe santo canto di lamang, mi amira, bestia te subisali for di lamang, y etaba tin 10 cacho, y 7 cabez, y riba su cacho nan taba tin 10 didema, y riba su cabez nan taba tin nombre nan di blasfemia. Definition biblico, Juan 10, 30 en 33. Zullen we dat lezen? Ja. De definitie van, Bijbelse definitie. Gaan we even in Juan 10, vers 30 tot en met 13. Ja. Johannes 10. Waarom is die naam een naam van blasfemie? 30. Ja. Je gaat tegen de hoe zeg ik het, tegen die dingen van God, die regels, laat ik het zo. De regels van God. Ja. Ja, maar hij doet meer dan dat. Hij gaat niet tegen de regels. Hij wil God zijn. Ja, hij wil God. Hij wil de aanbidding hebben. Ja.
Ja? Maar laten we het even lezen. Juan 10, vers 30. Ja. Over de Jenteslui? Oké, hier staat het. Hij komt. Ik en de Vader zijn één. Mhm. De Joden dan namen wederom stenen op om hem te stenigen. Mhm. Wat zegt Jezus? Jezus antwoordde hun, ik heb u vele treffelijke werken getoond van mijn Vader. Om welk werk van die stenigt gij mij? Mhm. De Joden antwoordden hem, zeggende, wij stenigen u niet over enig goed werk, maar over de godslastering. En omdat gij, een mens zijnde, uzelf God maakt. Ze hebben Jezus hiervan beschuldigd, toch? Ja. Maar de papa, de paus niet. De paus doet dit elke dag. Ja. Ik vergeef jouw zonde, zegt hij tegen de mensen. Kom je zonde aan mij bekennen. Dus ik zeg niet één man, de hele systeem. Die zondigt elke dag hiermee. Ja? Dus Heel veel mensen die ook katholiek zijn, die denken eigenlijk dat die biecht iets van het verleden is tegenwoordig. Maar toen ik naar het Vaticaan ben geweest om te kijken, zag je nog steeds die oude biechthokjes. Je zag nog steeds die priesters erin en nog steeds de lampjes branden daarboven. Ik was echt verbaasd. Ja, want het gebeurt nog steeds. Hier de katholieke kerk, hier zo is er ook een katholieke kerk. Je gaat ervoor. Laatst hadden zij hier in de buurt dingen gedeeld om te komen biechten. Dus de oorlog komt eraan. Ja? Dus wat zegt de katholieke kerk hier in Den Haag? Ja, kom jullie zonde biechten, want het wordt moeilijke tijden. En daar hebben ze een flyer van. Ik ben het vergeten, ik zou het meenemen. Ja, daar hebben we een flyer van. Je wordt uitgenodigd naar de kerk om jezelf te reinigen. En voor te reinigen, dan ga je biechten. Maar de Bijbel geeft aan de enige die kan ons reinigen, is God. En waarom is hun de kleine horen? Omdat hun dit elke dag doen. Als we kijken naar alle religieuze systemen en politieke systemen die er zijn, is het katholieke systeem de enige systeem die elke dag God nadoet. Ja. Jennifer, ze hebben toch misschien geen goed voorstel. Want je kon jaren geleden, toen die paus naar Keulen kwam, kon je een aflaat krijgen voor toekomstige zonden, bijvoorbeeld vergeten. Dat was een veel betere. Dat zou zo veel beter zijn, dan ben ik nu in deze tijd al kant en klaar. Je krijgt het voorstel. Ongelooflijk, hè? Ja. Als in de tijd van Luther, maar dan kun je bijna niet voorstellen dat dat nu nog voorkomt. Ja. Ja. Geen besef. We beseffen niet eens wat het is. Nee. Wat aan het gebeuren is. Niks. Dus Niks. eigenlijk de waarheid inderdaad moet buiten gaan. Ja. Voor de mensen dat ze kunnen luisteren, begrijpen wat de woord van God zegt. Want ja, veel mensen leven in hoe zeg je dat? In onwetenschap. Ja, juist. Ja. Nu dat broeder Steven dat zei, gisteren was ik met iemand aan het praten en ik werd een beetje emotioneel. Dat is echt niet raar in deze tijden. Met mijn menopauze en de burn-out en alles. Dat gebeurt elke minuut nu. Weet je, ik weet niet meer hoeveel ik moet huilen nu. Ik huil alleen maar, ik huil de hele dag door. Maar het verbaast mij hoeveel input alle religieuze kerken inzet om mensen naar hun te laten komen en naar hun te laten luisteren. Zelfs de Adventistenkerk doet heel veel preken over de Bijbel, Mozes, Elias. Wat is niet slecht, hè? De profeten en de apostelen, wat is niet slecht. Maar wanneer, broeders en zusters, wanneer gaan wij opletten op de preparatie die je nodig hebt om te staan? Kijk, ik weet Daniel en zijn vrienden hebben in een vuur gestaan, hè?
Ja, hun stonden daar. Hoe kan jij vandaag in dat vuur staan met dezelfde overtuigenis van de Heere Jezus? Waar komt die kracht vandaan? Dat is de voorbereiding die wij nu over moeten nadenken. We zien, veel van deze dingen zijn al aan het gebeuren, staan in het midden. De deur is al open voor de einde. We zijn aan het wandelen in het einde. Heb jij nou het geloof, het kracht, wat je nodig hebt om als Daniel en zijn vrienden loyaal te staan voor de Heere Jezus? Je kunt je voorbereiden in de zin, de voorbereiding is dat jij in gehoorzaamheid aan datgene wat jou bekend is, leeft in harmonie daarmee. Amen. Maar niemand kan zich voorbereiden op martelaarschap, omdat het je in die uren gegeven zal worden. Het is niet iets wat je bij voorbaat bezit, maar het boek Last Day Events schrijft Zuster White dat God ons daarvoor zal voorbereiden als wij gewillig zijn in gehoorzaamheid aan al zijn geboden en voorschriften te wandelen. En dat is onze voorbereiding. Yes, en dat wil ik aan eigenlijk vanochtend heel dik gestreept voorstellen aan jullie. Even wachten, laat me even. Wat zuster Naomi zei is waar. Wij hebben niks van onszelf om op die dag te staan. Maar wat heb ik daaraan als ik de woord alleen bestudeer en ik de woord niet naleef? De connectie dat ik nodig heb op die dag om te staan, dat krijg ik alleen door de leven wat ik weet vandaag in practica, in doen. In praktijk te hebben gezet. En ik heb dan een relatie, een connectie die niks kan breken tussen mij en de Heer. Alleen zo kan ik staan. Eigenlijk is het zo, de voorbereiding die je doet, is eigenlijk de gehoorzaamheid die je hebt. En die maakt je geschikt voor de uitstorting voor de late regen. Amen. En het is die late regen die je uiteindelijk doet staan op Ja. het juiste moment. Veel mensen denken dat pas als die late regen komt, dan gaat Jezus mijn karakter perfectioneren. Heel no. Op de late regen is voor wie al hebben gelopen met God, praktijk en dingen hebben veranderd. Hun krijgen de late regen. Ja, nee, wat ik Maar wou... niet alleen dat. Als je goed leest het verhaal van de Waldensen, hun hebben alles gegeven. Dus we moeten ook bereid zijn om alles te geven. Ja. Onze levens, alles. Kinderen, man, huis, geld, economie, alles. Dus als ze nu binnenkomen en ze ons pakken, we moeten echt, ik geef mijn leven voor Jezus. Ja. Dat Ja, is nee, het. wat ik wou... Bereid zijn om je leven te geven. Ja. Voor Jezus. I'm Ja, in wat question 5, hè. And look at the time. Okay, so yeah, no problem. Yes, Steven. nee, wat ik wou zeggen is, kijk, die voorbereiding is heel erg belangrijk. En die kan je niet... Skippen. Ja, Ja. je kan het niet op die dag krijgen. Het is vanaf nu eigenlijk dat we... Harder praten. Oké. Ah, Oké, nee, de voorbereiding die we... nu, hè, stemvolume. Oké. De voorbereiding kunnen we niet... Laten we zeggen, moeten we nu hebben. Alles wat we nu kan doen, moeten we nu doen. Want op die tijd, sowieso krijg je van God wat je niet hebt. Maar, eigenlijk, het is wel een voorbereiding die je tot die punt zal brengen. Waar God erin stapt en jou geeft wat je niet hebt. Yes. Maar het is iets dat we nu al bezig ermee moeten zijn. Weet je, dus wanneer we daar komen, dus zoals je net zei, die connection, die verbond die we moeten hebben met Jezus is eigenlijk nu. Iets van nu. Want eigenlijk, je krijgt dat niet op die tijd. Het is bijvoorbeeld als je ziet in Mattheüs 25, die 10 maagden, je ziet wat er is gebeurd met die andere 5. Ze dachten dat op die moment, wanneer ze die iets horen, dan kunnen ze rennen naar Jezus, maar ze konden niet.
Ze moesten eerst gaan, dan die olie Ja. kopen. In die tijd. En eigenlijk konden ze niet krijgen. Wanneer ze dat kregen, was het al te laat. Dus dan kunnen we zien wat we nu hebben. Of wat we al die tijd moesten hebben. Wanneer Jezus komt, is het al klaar. Ja. Dus in die tijd kan je niet Brother Steven zoeken en zeggen, jij helpt mij, want jij weet veel van de Bijbel. Nee, kan niet. Nee. Het is individueel. Ja. Ja. Eigenlijk dat is de punt wat je net wou zeggen over die kerken. Die voorbereiding. En kijk, daarom zeggen wij, of ja, de Bijbel zegt en zuster White zegt ook, dat daarom is deze boodschappen, de boodschappen die in elke kerk moeten gepreekt worden. Op deze tijd. Ja, in deze tijd om mensen te voorbereiden. Laten we zeggen, mensen laten weten wat ze moeten doen. In connection met Jezus voor die tijd. Ja. Dus eigenlijk als je nu naar de kerk komt en krijg je preken, weet je, met water en wijn. Gemengd. Gemengd eigenlijk, dat voorbereid je niet Je voor niet, die je tijd. blijft koud staan. Je blijft Ja. echt staan waar je bent. Juist. Er is geen groei. Nee. En dat is het probleem geweest van heel veel van ons. We zijn op één plek blijven staan. Ja. Omdat wij gingen de woord van God voorbrengen hoe wij dachten dat het oké is om mensen binnen de kerk te houden. En beetje bij beetje zijn wij dan stap voor stap verder en verder en verder. Daarom zei de Bijbel dat Laodicea, onze kerk, koud is. Ja, want wij staan ver van hem. Ja, we zijn aan het dromen. Ja, en ik wil niet in slaap vallen. Willen jullie in slaap? Ik wil niet in slaap vallen. Ja, schud. Voor mij gaat het niet om kwantiteit, maar om kwaliteit. En ik ga waar ik zie en ik vind, hier ben ik aan het leren. En zo ben ik aan het groeien. Ja? De next vraag. Titulo ng i-pretensionen. In het Nederlands zeg je titels en pretension. In het Nederlands? Presentaties eigenlijk. Ja, pretensionen. Dus ik denk dat ik denk dat ik dit ben. Of ik laat iedereen denken dat ik dat ben. Ja, dus de identiteit kan je zeggen. Ja, je pretendeert. Ja. Vacarius Filii Segundo Dei. Vicarius Filii Dei. Dat. Oké? Deze naam, ja, als je het uitschrijft volgens de alfabet, kom je uit op 666. Veel mensen zeiden tegen mij, Jennifer, dat is, laat dat maar staan, want dat is, omdat jij dat zo graag daar wil zetten, is het dan 66. Maar het is niet waar. Draai het omgekeerd als je wilt. Het komt alsnog 666 uit. Dit naam, als je het optelt volgens de alfabet, kom je op 666 uit. Goed, mensen kunnen zeggen, ja, dat is net toevallig. Deze Net toevallig, ja. Want zo zijn ze. Maar het punt is, wat we kunnen bewijzen, wat je net ook liet zien, is dat in dat beest zit Babylon. Ja, En dat betekent dat die 666 dan al bij Babylon had moeten zitten. En dat kun je bewijzen omdat op die Babylonische amuletten die ze hadden, hadden zij 36 goden. ja, En dat hadden ze gebaseerd op de zodiac. ja, En de reis die de zon aflegt. ja, En zo hadden zij al dat zij de getallen van 1 tot 36 optelden en kwamen op 666. ja. Al in Babylon. Alleen Babylon. Nou, zuster heeft al gezegd wat ik wilde zeggen. Dus jullie hebben het begrepen. Ja. Wat je zegt met die getallen. Kijk, de zodiac van de, hoe zeg je dat? Er was vroeger een munt, geldmunt. Hun noemen het de zodiac. Daarop zat 36 goden, afgoden. Ja, als je die wat daarop stond, aftel en dan gedeeld door 6, dan kom je alsnog op 666. Dus dat is ook een andere manier om te bewijzen dat het geen toeval is. Het is echt zo.
Ja? Elke pater van de Vaticano vandaag neemt de plek van de Heere Jezus. Want wat hun taken zijn, ja, om jouw zonde, om jou te verlossen van je zonde, zeggen ze. Als jij zoveel geld geeft, kunnen ze een dienst doen zodat jouw dierbare naar de hemel gaat, etc. De taken description dat hun hebben, die duidt erop et a pretension di por actua in vez de Cristo tapasco e identificación bíblico die blasfemado. Dus wat hun taken zijn, kan je ook daarna in de Bijbel zien dat hun Jezus willen zijn of God willen zijn. En hierdoor kan je ook zien dat hun de afgod is, de antichrist, el blasfemado. Ja? De paus die geeft heel vaak aan in zijn aankondigingen dat hij de representatie van de Heere Jezus is hier op de aarde. Toch? In de Bijbel geeft aan in 1, 2, 3 verschillende teksten dat het enige substituto van Jezus nu, dus het andere persoon, of de, hoe zeg je dat in het Nederlands? Representeert. In plaats van de Jezus is de Heilige Geest. Ja? En de hele Bijbel staat er vol van. Ja, de Heilige Geest is de andere. Jezus zei tegen de discipelen, ik ga, zodat de consolador of de comforter in plaats van mij kan komen. Dus de paus is net zo mensen als jij en mij, zondenaars. Die moeten allemaal naar de Heer Jezus toe antwoord geven en berouwen. Dus mijn zonde, die doe ik mijn knieën of mijn gebed. Heilige Geest, help mij om mijn woorden en mijn gebed netjes te presenteren naar de Heer. Help mij om mijn broeder en mijn zusters te behandelen zoals de Heer wil dat ik het doe. Ja, en dat is de enige andere persoon in plaats van de Heer Jezus hier op aarde voor ons. Die hem representeert. Even kijken, nog 5. Oké. Quinta e cabeça de iglesia. Wie is de hoofd van de kerk? Yes. Efesius 5, 23 heb ik dit keer. Er zijn zoveel teksten, maar dit keer heb ik gedacht, of de les, volgens mij de les geeft dat ook aan. Ja. Ja, de les zegt het ook. En Jezus is de hoofd van. De conclusie, en dit is mijn eigen woorden. We hebben geïdentificeerd dat de beest is gebaseerd op een karakter. Want de vers zegt, een reino, een power, een kingdom, een power en een naam. Dus hij is gebaseerd op een karaktereigenschap. Ja, hebben wij kunnen identificeren. Vanwege zijn karakter hebben wij hem nu geïdentificeerd, toch? Oké. De andere punt is, gaan wij nu analyseren wat eigenlijk de teken, hoe de teken relationeert met de wet van God. Wat is daar de samenhang aan? Ik denk dat wij het tot hier laten, 15 minuten eerder, want dit is een hele andere context. En ik denk dat de volgende keer het is best beter dat we het zo doen. Ja, dan is het niet te veel informatie. Ja, en dat de stuk die we hebben geleerd, blijft hangen in onze hoofd. Hoe wij hem hebben geïdentificeerd, hoe zijn karakter is. En de volgende Sabbat, die doen wij dan de punt van de teken. Hoe de teken relationeert met de 10 geboden van God. Amen. En die tweede vriendschap, komt die daar ook in voor? Ja.
El jinete. Ja? Dus gaan we even onze hoofd... was er andere vragen? Nee? Oké. Vragen? Gaan we bidden. Ja? Lieve Vader in de hemel. Vader, wij danken u vanochtend dat wij hier samen konden zijn. En dat wij uw woord konden bestuderen. Dank u voor uw presentie in onze midden. Dat u alle gedachten leidt. En Vader, deze thema is best wel een bekende thema voor ons. Maar laten wij ook wat lessen eruit halen die we nog niet hebben onder ogen kunnen zien. Wees met de dienst verder de hele dag. Taken ons. Den dus naam die bij Christus Jesus. Amen.